De Waddenzee staat onder druk en door economische activiteiten zoals zout- en gaswinning dreigt de natuur nog verder onder verloren te gaan. Op verzoek van de Tweede Kamer zijn er 2 wetenschappelijke rapporten gemaakt over de bodemdaling onder de Waddenzee ten gevolge van mijnbouw in combinatie met de zeespiegelstijging. Die resultaten heeft de regering nog niet bekendgemaakt, maar binnenkort moeten ze wel besproken worden. En daarom mag een signaal nu vanuit het noorden over de mijnbouw onder de Waddenzee niet ontbreken. Daarom hebben Partij van de Arbeid en GroenLinks de handen ineengeslagen en een Waddenmanifest opgesteld. Ruim 35 politieke fracties hier uit het noorden van het land hebben dit manifest ondertekend. We geven hiermee een krachtig signaal aan de Tweede Kamer en aan de regering. Laat het Wad met rust, laat de natuur zich hier herstellen. Tegen de wil van de Provinciale Staten van de noordelijke provincies worden er nog steeds vergunningen voor mijnbouwactiviteiten verleend. Met dit manifest willen we dat de zout- en de gaswinning echt gaat stoppen.